leukste is het werken met de mannen buiten. Dat blijft het leukste. De werksfeer is gewoon echt super. De collega's, de plekken waar we komen, de omgang met elkaar. Ja, het trekt gewoon, het boeit, het daagt uit. Het zijn soms de gevaren waar andere mensen voor weg willen lopen, waar wij juist naartoe lopen. Ja, je houdt ervan of je rent ervoor weg. Ik vind het een goede ontwikkeling bij Actemium dat er naar je ambities wordt gekeken in een overleg met jou als persoon. Een stappenplan wordt ontwikkeld zodat ze jou in je kracht kunnen benutten wat je zelf ook wil bereiken in het bedrijf. Sommige stops waar we komen, daar werk je dan voor Actemium Goes of Goes werkt voor Actemium Dordrecht. Dus we hebben eigenlijk een samenwerkingsverband en dat gaat altijd heel goed samen. Schouders eronder en gaan mentaliteit. Ja, je kan alle kanten op. Je wordt aan alle kanten geholpen om jou te stimuleren om het beste in jezelf naar boven te halen.